deze video laat ik jullie mijn uitrusting zien. Een voorbeeld wat je zoal mee kunt nemen als je de wildernis intrekt. Dus afreist naar afgelegen gebieden. Nou, wildernis kennen we hier niet in Nederland. Daarom gaan we het in deze video hebben over de wildernis in het buitenland. De zogenoemde remote dan wel semi-remote areas. Oftewel de afgelegen dan wel vrijwel afgelegen gebieden. Nou, deze hebben vaak ruige kenmerken zoals rotsachtig terrein, heuvelachtig terrein en uitgestrekte bossen. Nou, waar vind je deze gebieden in Europa? Nou, denk hierbij aan de Alpenregio, de Schotse Hooglanden, Lapland, Scandinavië. Maar denk ook aan de wildernis in Oost-Europa, zoals in Roemenië, Bulgarije, Slowakije enzovoort. Nou, er is toenemende mate van avontuurlijk toerisme, het zogenoemde fear of missing out. Veel mensen besluiten om de wildernis in te trekken voor een dayhike of om daar te gaan kamperen. Nou, super gaaf om te doen. Voor mij persoonlijk is dat ook de kers op de taart. Ik vind het geweldig om te doen. Alleen is het wel belangrijk dat je beseft dat het niet altijd zonder risico's is. Je kunt je misschien wel voorstellen dat deze gebieden een andere aanpak vereisen dan je gemiddelde wandeling over de Veluwe. Een reddingsactie in deze gebieden is vaak gecompliceerd. Dus stel, jou overkomt wat, je breekt je poot op 3 plekken of je raakt verdwaald, dan duurt het even voordat er hulp te plaatsen is. Nou, daarom is het zaak dat je goed voorbereidt als je afreist naar dit soort gebieden. Dat je beschikt over de juiste kennis van het gebied, maar ook over de juiste uitrusting om je zelfredzaamheid te vergroten. Nou, stel, mocht er wat gebeuren, dat je je broek op kunt houden totdat de reddingsdiensten te plaatsen zijn. Misschien valt de situatie te overzien en kun je het zelf oplossen en dat puur omdat je goed voorbereid was. Ben je onervaren, dan is het verstandig om dit soort activiteiten onder begeleiding van een ervaren wildernisgids te doen. What ifs? Onvoorziene omstandigheden. Stel, je bent langer weg dan gepland. Nou, dit kan onder andere komen door slechte weersomstandigheden. Als voorbeeld, een stroompje waar je overheen bent gekomen is door de hevige regenbui veranderd in een kolkende rivier, wat terugkeren onmogelijk maakt. Onweer of storm, allemaal zaken wat verder trekken op dat moment levensgevaarlijk maakt. En waar je ook rekening mee dient te houden, is stel je hebt te maken met slechte weersomstandigheden en je hebt hulp nodig, dat de helikopter met slecht weer niet vliegt. Of vaak niet vliegt. Dus stel, ze moeten een grondteam naar jou toesturen, dan kan het echt lang duren voordat de hulp te plaatsen is. En zeker met slechte weersomstandigheden. Dus dit vraagt nogal wat van je zelfredzaamheid. Een ongeluk of een medisch ongeval. Stel je bent dusdanig immobiel dat je op de plaats van het ongeval jezelf moet ophouden in afwachting van hulp. Verdwaald. Dusdanig gedesoriënteerd, je weet niet waar je bent. Het begint donker te worden. Verder trekken in het donker, in ruig terrein, komt met hoge risico's. Geen benul hebben van waar je bent, verhoogt dat risico alleen maar. Stay put, richt een noodbivak in. Maak het jezelf zo comfortabel als mogelijk. Maak een vuur indien mogelijk. Zorg dat je warm blijft en zorg dat je goed die nacht doorkomt. Proper preparation prevents poor performance. Neem een aantal items mee in je uitrusting, zodat je goed voorbereid bent. Tevens is het hebben van goede kennis en vaardigheden een must. Omgevingsfactoren. Welk weer is het daar? Ligt er bijvoorbeeld sneeuw op de route? Met welk terrein heb je te maken? Bergachtig terrein of juist met uitgestrekte bossen? En je kunt je voorstellen dat je items mee wilt brengen die lastig zijn na te maken in de natuur. En wat bedoel ik daarmee? Is dat je items bij je wil hebben
dat stel mocht er wat gebeuren, dat je deze meteen kunt gebruiken. En niet nog moet gaan improviseren, dan wel na moet maken. Stel, mocht dit al lukken, dan kost dit enorm veel tijd en energie. Nou, en die luxe heb je niet altijd. Zeker niet in een survival situatie. Nou, dan praat je over essentiële items. Dat zijn zaken, items waarmee je kunt overleven. Zorg ervoor dat je deze items bij je draagt, zodat je deze meteen kunt gebruiken. Uitrusting. Een aantal spullen verdeeld in essentiële hoofdlijnen wat ik bij me draag. De daypack, de dagrugzak, 45 liter. In die daypack zit 2 liter drinkbaar water en meerdere methodes om onderweg mijn watervoorraad weer aan te vullen. En ook een waterkit om het drinkbaar te maken, zodat ik goed gehydrateerd blijf. Naast het geplande voedsel voor bijvoorbeeld mijn dayhike heb ik een noodrantsoen die ik dan ook alleen in geval van uiterste nood zal aanbreken. Stel ik zou per dag 1 zo'n blok in mijn hoofd duwen, dan ben ik 72 uur verder. Wat ik in tussentijd allemaal uit de natuur kan halen is dan mooi meegenomen. Nou, daaraan toegevoegd een viskit, een gouden toevoeging aan je survival kit als de omgeving het toelaat om te vissen. Een shelterkit waarmee ik een noodbivak kan maken en beschut ben tegen de weerselementen. En neem niet alleen een waterdichte bovendekking mee, zoals een tarp of een poncho, maar ook een warme liner of een deken die je om je heen kunt slaan om jezelf warm te houden. Wapen je tegen zowel nat als koud weer om onderkoeling te voorkomen. Vuur. Nou, daar sluit hier mooi op aan. Als je in de stront zit, dan wil je zo snel als mogelijk een vuur hebben. Al was het alleen al om warm te blijven. Nou, daarvoor neem ik een vuurkit mee en daar zit alles in om simpel en makkelijk een vuur te kunnen maken. Nou, hopelijk leent de omgeving zich ook hiervoor om dit te doen. Zo niet, verplaats indien mogelijk dan weer naar de boomgrens, waar je hopelijk materialen ter beschikking hebt om alsnog een vuur te maken. Want het hebben van een vuur vergroot je overlevingskansen en is een enorme moraalboost. Een eerste hulpkit. Om eerste hulp toe te passen en erger te voorkomen. Navigatiemiddelen. Meerdere opties zodat ik mezelf goed kan oriënteren en weet waar ik mezelf begeef en waar ik naartoe ga. Dit alles zodat ik niet verdwaal. Signalering. Items om reddingsdiensten kennis te geven van mijn locatie en om eventuele redding te voorspoedigen. Tools. Spullen waar je beter mee verlegen dan erom verlegen kunt zijn in de wildernis. Van een stuk koord tot een survival mes. Tools waarmee je het jezelf makkelijker kunt maken. Begeef je jezelf in een bosrijke omgeving, dan is het niet heel raar om hier een bijl of een zaag aan toe te voegen. Een lichtbron. Om jezelf te kunnen bedruipen in het donker. Kleding. Je eerste laag van bescherming tegen de elementen. Een warme kledinglaag die je aan kunt trekken voor als je het koud krijgt. Kan 's nachts behoorlijk afkoelen. Denk ook aan regenkleding en comfort items zoals extra sokken of verschoning. Hoe fijn is het als je even je sokken kan wisselen. En de reservekleding het liefst waterdicht verpakt. EDC eerste lijns. Het is goed om een verdeling te maken van je spullen en niet alles in je rugzak te stoppen. Nou, ik draag ook spulletjes op mijn lichaam, op de man. In eerste instantie is dat puur voor gebruikersgemak. Dat ik niet in mijn rugzak hoef te graaien voor een aansteker of een zakmes, maar dat ik deze gewoon op mijn lichaam draag en deze snel kan pakken en kan gebruiken. In tweede instantie, als je kijkt naar het survival aspect, stel ik raak gescheiden van mijn rugzak, door wat voor reden dan ook, dat ik altijd wat spulletjes bij me draag waarmee ik me tijdelijk kan redden. Stel ik had alles in mijn rugzak zitten, dan had ik helemaal niks gehad.
Oké, ik heb wederom weer alles netjes uitgestald. En als we dan weer bij water beginnen. Aquatabs met 2 shieldbags om zelf in uiterste nood te voorzien van een beetje water. Voedsel. Weer een noodblok. Energiereep. In totaal heb ik er dan 3 bij me, dus mocht ik die rugzak kwijtraken, heb ik in ieder geval nog 1 blokje frats over. Qua onderkomen, een emergency blanket, reddingsdekentje met wat tape om hem vast te bakelen en een beetje bankline, wat multifunctioneel is. Qua vuur, noodvuurstarters, niet heel onbelangrijk. Zeker niet als je je tas kwijt bent. Een aansteker. 5 stil met schrapertje. In mijn zak heb ik tevens ook nog een klein mini versteeltje. Nou, gebruikerscomfort, een lepeltje. Qua signalering. Een markerpanel. Een klein seinspiegeltje, fluitje en deze fel oranje shamaak kun je ook gebruiken om mee te seinen. Qua eerste hulp heb ik deze de shamaak om mee te improviseren en voor de rest heb ik wat dat betreft best wel een houten kaak. Dus improviseren het is. Qua tools heb ik een zak bij me, er zit van alles op, een zaag enzovoort. Een kleine neckknife. Qua verlichting, een zaklamp kun je tevens gebruiken om mee te seinen. Navigatie, een klein knoopkompasje en mijn Suunto smartwatch. Qua kleding, wederom weer de shamaak multifunctioneel, een mutsje, dunne handschoentjes en een setje warme handschoenen. Volgens mij heb ik dan alles gehad. Oké, ik heb jullie laten zien wat ik zoal bij me draag in de wildernis. In een remote, dan wel semi-remote area. Kan het meer, kan het minder? Zeker. Kan het duurder, kan het goedkoper? Absoluut. Uitrusting is heel persoonlijk. Wat ik zelf belangrijk vind zijn dus die essentiële items. Dat je per hoofdlijn 2 of 3 van die items bij je draagt. Dat mocht het nodig zijn dat je je daarmee kunt redden. Nou, heel lullig gezegd. Je bent niet de eerste Nederlander die kwijtraakt of die iets overkomt in de wildernis. Je bent ook niet de eerste Nederlander die gered werd door de reddingsinstanties, waarvan de reddingsinstanties achteraf zeiden dat diegenen totaal onvoorbereid waren voor het gebied waar ze waren ingetrokken. Ik hoop dat deze video heeft geholpen met een stukje bewustwording. Proper preparation prevents poor performance. Ik hoop ook dat deze video je helpt bij het vergroten van je zelfredzaamheid. Heb je nog vragen? Laat het me vooral weten in de reacties, dan zie ik ze wel verschijnen. Ik zeg bedankt voor het kijken. Stay safe out there. Mooi.